zou Harmonie Sint-Michael willen vragen voor het spelen van het Wilhelmus. In de houding staat. Op de plaats rust. En geef ik als eerste het woord aan de voorzitter van Schutterie Sint-Michael en zijn Amfried, Marco van der Meulenhof. Beste shuttersvrienden en shuttersvriendinnen, van harte welkom hier vandaag op het Dikenale Shutterfeest bij Schutterie Sint-Michael en zijn Amfried in Tour. Een bijzonder woord van welkom wil ik richten aan de afgevaardigden van de gemeente Maasgouw, wethouder de heer Snijkers, zeer eerwaarde heer Deken Miltenburg, ons verdere genodigden de heer en mevrouw Zegers, natuurlijk het Dikenale bestuur en Harmonie Sint-Michael. Allemaal van harte welkom hier vandaag in Tour. We zijn heel erg blij dat we u hier vandaag mogen begroeten. Ook ons vuurtraject is net wie op heel veel plaatsen niet zomaar slag of stoot gegaan. Als ze in de laatste anderhalf week nog moest verhuizen van het ene grondstuk naar het andere en er moeten nog vergunningen aangevraagd worden, dan kan ze alleen maar een aantal mensen bedanken. En dat zijn zeker ons groenjegenaren, de heer Pascal Ruimkes en de heer Mark Voorstelen voor het beschikbaar stellen van deze weg en de parkeerweg. Maar dat is zeker ook een pluim waard voor ons gemeente Maasgouw, die op het laatste moment nog met is metgegaan om alles in goede banen te kunnen leiden en ook ons vergunning op het tijd te kunnen krijgen. Maar dat niet alleen. Zonder niet een aantal mensen teleur te stellen of in ieder geval niet te noemen, wil ik toch twee firma's, in ieder geval de firma Speze Koolberg en de firma Adams bedanken voor het beschikbaar stellen van hun machine en materialen, zodat we dit hier met ons leden en ons vrijwilligers, waar ik ook enorm trots op ben, hier in 2 dagen tijd hebben kunnen neerzetten. Ik kan u vertellen, dat was net weer op een hele hoop andere plaatsen in het jaar 2024 niet zomaar gaat. Maar het is ons gelukt en nogmaals, welkom hier in Tour. Daarvoor wil ik natuurlijk ook nog het Dikenale bestuur bedanken voor hun medewerking en hun samenspraak in deze. En natuurlijk ook Harmonie Sint-Michael voor de muzikale bijdrage aan het Dikenale feest voor vandaag. Dankjewel. Dankjewel Marco. Dan geef ik nu het woord aan een afvaardiging van de gemeente Maasgouw, wethouder Tim Snijkers. De leef Shutters familie, zou ik wel eens willen zeggen. Wat fijn dat we in grote getalen weer hier zijn voor een schoon Dikenale Shuttersfeest. De voorzitter zei het al, het werd heel spannend in Tour of alles wel doorgaan kon vinden. Maar als ik zie wie betrokken de vereniging waren, alle vrijwilligers waren om te zorgen dat dit gerealiseerd werd, dat is echt een pluim waard, nog meer als dat. Zeker wetende dat er verenigingen hier vanuit zijn die wat zaken helaas hebben moeten laten aanpassen of ook zijn moeten uitwijken. Het is alleen maar tof als ze dingen kunnen laten doorgaan. Want dit stukje Limburgs cultureel erfgoed, dat moeten we met z'n allen vieren. Hier zijn ze al aan het doen. Volgende week wordt er een tour gedaan. Gisteren en we kunnen genieten in Wessem van een hele schone tap toe. Echt, het schuttersleven zit er geweldig in. Het cultureel leven hier in Maasgouw. Dus zeker diegenen wat van buiten Maasgouw komen, geniet ervan hier in Maasgouw. En dan kunt je allemaal ervaren wie prachtig het is. Ik wens u allemaal heel veel plezier onder de boom vandaag. En in de tent, geniet ervan
En heel veel succes ook nog met de voorbereidende werken op de komende weken als je naar het OLS gooit. Heel veel succes! Dankjewel, de heer Snijkers. En geef ik nu heel graag het woord aan de dekenaat Toer en Remun, eerwaarde deken Miltenburg. Dankjewel. We graag een gebed uitspreken en beginnen met God Vader in de hemel. Wij danken u allereerst voor de mogelijkheid dat ondanks alle beperkingen die er in de afgelopen weken waren en die al in de woorden van Marco en de wethouders zijn vernoemd, het schuttersfeest toch hier door kan gaan. Dat ondanks de grote vochtigheid op een ander terrein we hier bij elkaar kunnen zijn om dit schuttersfeest te vieren. En we willen uw zegen erover vragen. De zegen voor al de deelnemers, voor al degenen die hier als bezoekers aanwezig zijn, al degenen die het mee georganiseerd hebben, dat ieder op deze dag met tevredenheid kan gaan terugkijken, dat het een geslaagde schuttersmiddag mag worden en dat we ook, zoals bij de défilé en de optocht al goed weer, droog weer hebben gehad, dat ook het weer zodanig mag zijn dat alles doorgang kan vinden. We vragen daarbij de voorspraak van de patroonheiligen van al de schutterijen die hier vertegenwoordigd zijn en roepen ook de voorspraak van Maria in en daartoe wil ik graag een weesgegroet bidden. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Mogen de zegen van de drie-ene God neerdalen over alle schutterijen en alle die hier aanwezig zijn. De zegen van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Dankjewel, deken Miltenburg. Afgevaardigde schutterijen, geef 8. Wil ik heer de harmonie Sint-Michael vragen voor het spelen van het Limburgs volkslied. Dankjewel, harmonie Sint-Michael. En zeker hartelijk bedankt voor het oplossen van dit dekenale Schuttersfeest. Daarom wil ik alle schutterijen heel veel succes en plezier vandaag. En natuurlijk ook alle vaders van harte gefeliciteerd met Vaderdag. Afgevaardigde schutterijen, links om. Zou ik heer Harmonie Sint-Michael willen vragen om het spelen van een muziekwerk voor het aftocht van de afgevaardigde schutterijen.
Dankjewel. Hey.